Dan begin ik maar met de eerste moeilijke vraag. Waarom dit boekje? Of eigenlijk, waarom zie je die stukjes gaan schrijven? Wanneer zie je ermee begonnen? Ja, op een gegeven moment dan kreeg het natuurlijk wel meer tijd. Sorry. Ik schrijf ook iedere keer. Als je dus langzamerhand in de vult raakt. En ja, het was ongeveer in het jaar 2010 dat ik dacht van, ik weet niet of er veel mensen zien in Gennep die nog dingen van vroeger weten. Maar ik weet dat. Dus, dan begin ik er maar eens aan. En het eerste stukje heb ik toen voorgelezen aan mijn onderwijzer van de tweede en de derde klas. Hij is er vanavond niet. Dat is dus Wiel van Dinter. Ik ben daar aan huis geweest en hij zei, gaat er maar mooi met deur, jong, dat is mooi. Nou, en dat heb ik gedaan. Ik heb dus die stukjes ja, opeenvolgend heel veel ook in de Maas- en Niersbode kunnen publiceren. Maar ja, op een gegeven moment was het natuurlijk een beetje hommeles met de Gennepse krant. Want het werd via Gennep en één Gennep en ja, noem maar op. Ja, en het eind van het liedje is dat er straks zelfs dat niet meer is. Ja. En een aantal stukjes, een stuk of 8, 9, die hebben de krant nooit gehaald. Die liggen nog ergens op het schat, waarschijnlijk in Sittard of zo. Ja. Maar die zullen er wel altijd blijven liggen en bij het afstoffen zullen die wel een keer in de prullenbak komen. Maar ze staan nu wel hier in het boek. Ja. Allemaal hartstikke bedankt voor deze grote opkomst. Ik sta er gewoon stil van. Ja. En hier bijvoorbeeld, hier uit Nune, ja noem maar op, die komen uit van alle kanten blijkbaar. Hartstikke bedankt allemaal.